Hey, hey, welcome to Karen's Papercraft. Welcome back. Thank you very much for watching. The reason I'm showing you this stamp set today, de reden waarom ik je vandaag deze stempelset laat zien, is, het zijn zonnebloemen, bijzondere zonnebloemen, celebrate sunflowers, but I think they have a look of gerbera daisies as well. Ik vind ze ook op gerbera's lijken. Nou, en ik heb deze kaart meegemaakt met gerbera's. With some gerbera daisies. It's big and bold. It had to be because these flowers are big. Hij is groot en hij maakt een statement. Dat moet hij ook wel zijn, want die bloemen zijn groot. Maar ik vind hem wel leuk. En ik was aan het experimenteren om mijn bloemen nog meer op gerbera's te laten lijken. I was experimenting on how to make my flowers look even more like gerbera daisies. And then, while experimenting, I had these flowers left. And I decided not to scrap them, but to use them on a card. And Aan dat experimenteren hield ik deze bloemen over. En ik heb besloten daar een kaart mee te maken. Nou, ik ga je vandaag laten zien hoe je van een zonnebloem een gerbera maakt. I'm going to show you how to make a gerbera daisy into a sunflower. Eerst maar eens even kijken hoe we de kaart maken. First I'm going to show you how I made the card. This is a piece of 12 inch by 6 inches. 30,5 by 50,2 dat ik op de helft heb gerild, which I've scored in half. So it's a huge card. And then I've run my cardstock through the Old World 3D folder. Ik heb nog een stukje kaartkarton door de 3D folder gerold. Dat ga ik dan zo straks erop plakken. Ik heb alvast wat bloemen gemaakt. I've made two gerberas already and I'm going to show you how I make them. And I'm going to make one in Highland Heather and the center is Granny Apple Green. So a bit of cardstock, my stamp. And a big block. This is the E block. And first I'm going to ink up my stamp in the color of the flower. Ik ga eerst mijn stempel inkleuren in de kleur van de bloem. En dan heb ik zo'n microvezeldoekje, een microfiber cloth, which I've wet, dat heb ik nat gemaakt. En daarmee haal ik in het midden de inkt van de stempel af. I remove the ink from the center of my stamp and then I stamp. You can huff on your stamp to make sure it is still wet enough, but today is rather humid, so I suppose I wouldn't have a problem. Als je op je stempel hijgt, dan heb je hem nog vaak, kun je hem even opnieuw nat maken. Maar het is vandaag erg vochtig, dus ik heb er niet zo last van, denk ik. Ik pak even een stukje kladpapier. I'm getting some scrap out. And I clean my stamp. Stempel was even schoonmaken. Zo. Die zet ik even opzij. Nu ga ik hem kleuren. En ik gebruik daarvoor een oude blenderpen. I have an old blenderpen, which is nearly dried. Die is bijna opgedroogd. Maar dat geeft niet, want ik gebruik er ook wat glycerine bij. I also use some glycerin. So, I'm putting ink on a small block. Ik doe wat inkt op een klein blokje. En ik doe hier op een ander stempelblok wat glycerine. Just some glycerin. And this is the purple one, ja. Yeah. Oké, en dan ga ik hem inkleuren. En met die glycerine is mijn punt weer wat natter. You wet your tip again. And the first strokes you put, de eerste strookjes die je erop zet, zijn wat donkerder. Dus die zet ik dan ook daar waar die bloem van zichzelf al wat donkerder is. En dan ga ik het vervagen. And then I fade out. And ik vind dat het beter gaat met glycerine. I think it works better with glycerin than with water. The glycerin doesn't dry as quickly and it is a bit softer on your paper. En die glycerine is wat zachter voor je papier. Dus
waar het donkerste zit, daar begin ik te kleuren en de rest vervaag ik dan zo naar het einde toe. Dan kun je alle streepjes op de stempel nog zien. This means that you can still see all these details on the stamp. Dus ik begin waar het donkerste is, waar dus de stempel al is voorgedaan. En dan kleur ik de rest in. And then I color the rest. Het voordeel van de glycerine is ook dat je er rustig nog een keer overheen kunt gaan. The advantage of the glycerine I find is that you can also go over it again. So if you see any bits which you think you didn't do properly the first time around, you can easily color them again. Okay. Now then, I take my granny apple green en een vingersponsje. En dan ga ik voorzichtig in het midden dat groene hartje erop zetten. En putting the green center on. Like that. And now I'm using my blender pen again. En ik gebruik die blender pen nog een keer om nog een klein beetje dat paars zo bij te kleuren. To color in the Highland Heather again. So my flower gets a realistic look. And there you have it. Now all you have to do is clean off your point. Puntje even schoonmaken. Ik ga deze ook even schoonmaken zo. Cleaning my blocks. Right. Nu ga ik hem uitsnijden. I'm going to cut it. And I'm using the sunflowers dies. De zonnebloemstansen. En ga ik even zoeken. Deze is een aparte. That's a distinctive leaf. You see, and I usually get it right the first time around. Meestal heb ik hem gelijk de eerste keer goed. Kijk zo. Leg hem maar op. We hebben nog geen magnetische plaat. We don't have a magnetic plate yet. With the new die machine. Met onze nieuwe stans- en embosmachine. Dus ik doe het even zo. For the time being I'm using purple tape. Then I'm going to cut it. Why not show you? Zal het laten zien. Dat kraken is heel normaal. The creaking sound is quite normal. Right. Putting this back. Die even terugzetten. Kijk, en die ruim ik straks wel even op. I'll put that away later. And now it's time to assemble the card. I have also die cut some sprigs. Ik heb ook wat takjes uitgestanst met dezelfde stansen, de zonnebloemstansen. I've used the same dies and now it's time to assemble them on the card. First, what I'm going to do first. Yeah, I'm going to see where I'm going to put my sunflower. Roughly there in the bottom corner. And then I want two sticking out from there. Don't want the double one. There's a double and a single one. Er zijn dubbele en enkele. En die wil ik bij elkaar groepen.
Kijk, nou, die gaat dan op de onderkaart en die zet ik ook vast met de seal. Hey, oh, hij heeft echt kuren, zeg. Ik moet hier nog echt aan wennen. This has a sort of learning curve. Ah, nu gaat hij beter. Ah! Kijk, ik til hem op. I just... what I did before was flick it, but I just roll it along and then I lift it from one end. And that works. Ah, nou, we zijn erachter. Oeh, I've made a mistake. Ik heb iets fout gedaan. Want ik wil ook een lintje hebben. I want a bit of ribbon as well. So I'm putting some at the top end. Dat is echt iets voor mij. Dan ben ik zo aan het filmen. Even het lintje pakken. Ik wilde dat polka dot ribbon. Ik wilde dat lintje met het stipje. Zo. Even knippen. En die wil ik er een beetje zo op hebben. Niet helemaal langs de rand. Not entirely on the edge. Ja, dat is fijn. En dan misschien, weet je wat, ik zet er nog even een glue dotje op. I'm putting a glue dot on as well. Where are they? Just to make sure that my ribbon stays in place. Ik wil er wel zeker van zijn dat dat lintje op zijn plaats blijft zitten. Zo. Normaal doe ik dat niet. Normally I wouldn't, but now I forgot to put the ribbon on before I put the glue on. Ik ben nu vergeten dat lintje erop te zetten voordat ik mijn lijm erop had gezet. Nou, ik zet hem een beetje schuin erop. I like this one on crooked. I can push from that side. Laat ik hem nou van die kant er eens op zetten. Ja, yeah, dat is al beter. Nou, even een mooi strikje maken. I'm going to tie a bow now. And I don't want it too small. Ik moet wel een behoorlijke strik hebben. Zo. Dit lint schuift niet zo makkelijk meer. This ribbon doesn't slide along as easily as the other ribbon does. So, if you want a big bow, start out big. Als je een grote strik wilt, moet je ook groot beginnen. Want anders dan krijg je hem niet meer zo goed. Kijk, zie je, je kan hem, normaal kun je hem een beetje aantrekken. Normally you can really make your bow smaller or larger, but here it doesn't work as well. So, that's because of the tulle, dat komt door die tulle. Zo, die leggen we ook even opzij. Die zet ik vast met glue dots ook. En dan, omdat je als je normaal dat lintje strikt, dan zit je lintje een beetje bij elkaar. Dus ik pak nu mijn lint en ik knijp het een beetje bij elkaar. I sort of make my ribbon smaller there, so that it looks like it's been tied, whereas it's a fake bow. Terwijl het natuurlijk een nep strikje is. Want dan krijg je hem veel netter. Kijk, en zo zit hij prima. Nu gaan we daar nog even een tekst op stempelen. We're going to put a text on and from the same stamp set. If I could find it now in the mess, which is my desk, als ik hem kan vinden op de zooi die mijn bureau is, dat verdient een bloemetje. If I translate it freely, it means this deserves a bouquet. So I'm taking a block and I'm stamping in soft suede here. Ik stempel nu in soft suede. Heb ik een stukje papier? Dat had ik wel, nu dus niet. Oké, een klein stukje Whisper White. Preparation is everything, they say. And I have to go some way for it. En ik moet er ook even een stukje voor lopen. Maar daar ben ik alweer. Nearly back. Just a scrap. Sorry about that. Sorry, ik dacht echt dat ik een stukje had klaargelegd.
Ik heb hem een paar keer extra gestanst. Put it aside. I've run it through the embossing machine 3 times on thick whisper white. Dit was gewoon whisper white. En die plak ik dan op elkaar. I just stick them together. En dan heeft dat ding wat hoogte. Your sentiment will have some dimension. And I think that looks better on this card at any rate. Because it has several layers already. Ik vind het op deze kaart er beter uitzien. Omdat hij al verschillende hoogtes heeft. Vind ik het gewoon leuker. Dus wij zetten hem eventjes vast. Ja, dit werkt wel, zie je. Dus ik... zei ze, optimistisch. Dus ik trek hem er overheen. En dan til ik hem gewoon op. Ja, dat is hem. Nou, oké. Okay. Ik weet niet of hij het laatste nog gefilmd heeft, want de limiet was overschreden. Ik vergat dat ik al zo lang aan het filmen was. I don't know if you got that last bit, because it said I'd overrun my limit. So I'm showing this again. So I put this on with some extra dimension. I think it looks great. And now I have a top folding card. It's big and bold, but it works. And to send it, I use these envelopes. This is where some of the dies come in. Om het te versturen gebruik ik zo'n envelop. Daar zitten onze stanzen in. Alleen, zoals je ziet, ik sla mijn stanzen op een andere manier op. I just store them in a different way, less bulky. But I do keep these envelopes and I can send cards in them. En je kunt er ook kaarten in versturen. Gaat prima. En je hebt meteen een envelop die de juiste maat heeft. And you have an envelope which is the right size. Well, thank you very much for watching and see you next time. Bye bye.